Sietse Ierde mij wil graag sporten. Met name voetballen vindt er machtig mooi. Maar meidwan onder de 4-daagse, daar hie hij ont een paar mannen nog nee onijtocht. Mijn Pietje kwam mij het idee. Mijn mem die hem voor het hier en toen zei mijn mem van was ik meidwan bij de club van 100. Nou ja, vond ik wel leuk. Maar bist je wel een beetje een kuier of helemaal niet eigenlijk? Nee. Ik vond er eerst eigenlijk helemaal niks aan, maar na een paar dagen wist ik wel wat om me net te vervelen. En toen vond ik wel goed. Speciaal voor de 100ste editie is er een club van 100 oprichten. Met 100 band die binnen in 2004. Maar is er toch net 4 van een jongen van Alve? Nou, ik vond het heel erg meevallen. Het is zo'n leuk feest. En ik ran samen met mijn vrouw die zo'n maand zwanger weer. Dus qua prestatie denk ik dat heel veel mensen het oerschatten. Als het goed traint, dan is dat goed te doen. De band maakt alle dagen 30 kilometer rennen. En dat is een aardig eind. Ja, dat vind ik wel, ja. Ik weet net dat ik een keer redden, maar ik hoop het wel. Hij hoopt het benammen om te saai geld ophellen voor het goede doel. Alle band in de club van 100 hebben haar een eigen goede doel uitgekozen. Ze rent Sietse Ierde voor de stichting Right to Play. Doet hij dat ons zijn vrienden vertelde, hadden ze eens geen idee waar hij het toe hier. Ze zijn van welke vierdaagse? Schoendienst. Nee. Doch hebben ze hem de laatste weken wel geholpen met trainen. Al woe hij er net zo vaak op uit. Soms met tachten en dan in je tacht en dan is het wel kleren. Ik heb 1 keer in de 2 weken altijd. Nog 1 dag te gaan en Sietse Ierde is er heel klaar voor. Alleen nog is hij net zo wies met de verplichte fietsers in zijn squon. Ja, vierdaagse fietsers. Wat vies ervan? Nog een scamje idee. Waarom? Wat laten we eens even omschrijven. Ze zijn knal oranje en knalgroen. Ze jouwen lacht in het donker. Dat is dan wel veilig. Ja. Maar die is leven net omgaan. Nee.